hebben de Hengeloze gemeente en Weldorf bereid gevonden om ons financieel te ondersteunen en ook in het overleg voor die tijd om daar heel actief aan mee te denken. Onze wijk was al boeiend, maar is nog boeiender geworden met deze twee kunstwerken, vinden wij. Dank u. Er waren meer van deze dorpen, maar mijn overgrootvader, dus nog weer helemaal, dan praat je over 1800, die heeft het idee gehad, en dat heeft hij ook opgeschreven, dat hij moest iets terug doen voor de Hengeloze bevolking. Nou, en dat heeft hij doorgegeven aan die zoon, en die zoon heeft dat toen goed deels gerealiseerd.